Hey, superleuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Mijn naam is Sabrina. Ik ga vandaag shoppen. Nou ja, soort van shoppen. Ik ga vandaag heel specifiek naar de H&M Home. Want ik ben er ten eerste echt al heel lang niet meer geweest. En ik ben gewoon heel erg benieuwd wat de H&M Home te bieden heeft. Jullie weten dat ik van interieur hou en dat ik regelmatig al wat dingetjes aan mijn kamer aanpas. En het leek me gewoon leuk om jullie mee te nemen naar mijn speurtocht. Ik weet dat ik een soort van kleine shopaholic ben. Ik heb wel een zwak voor nieuwe dingen kopen. Maar ik ga heel kritisch kijken wat ik uiteindelijk wel ga kopen. Ik wil eigenlijk stiekem kijken voor een nieuw dekbed overtrek. Want ik heb eigenlijk er wel eentje nodig. Maar voor de rest hoop ik jullie gewoon een beetje met deze video te kunnen inspireren. Want op deze manier kan ik aan jullie laten zien wat er allemaal in de winkel ligt. En als ik het online kan vinden, zal ik het ook in een Hadza-bord plaatsen. Ja, ik ga wel een Hadza-bord maken met allemaal H&M Home artikelen. Dus mocht je benieuwd zijn naar wat voor leuke, ja, eigenlijk een soort van moodboard ik heb samengesteld, volg me op Hadza. Linkje zal ik hier in de beschrijving zetten. Maar ja, laten we maar naar de H&M gaan en kijken wat voor leuke dingen ze daar hebben. Misschien ook wel even leuk om te laten zien wat ik vandaag aan heb. Ik heb een simpele witte blouse aan van Naked. Ik heb een knoopje erin gedaan en deze ketting heb ik om. Hij is van AliExpress en dan heb ik een simpele H&M jeans. Lekker toepasselijk. Hallo, ik ben nu in de H&M. Ik zat even te twijfelen welke H&M ik wilde nemen. Ik heb trouwens nog op muziek en dus dit moet ik even uitdoen. Maar ik ben dus nu in de H&M van de Kalverstraat in Amsterdam. En ik ga nu naar de H&M Home verdieping. Even tussendoor, hoe leuk is deze trui? Oké, als ik zo nog even zin heb, ga ik ook even op de kledingafdeling kijken. Oh, dit is niet goed voor mij. Oké, ga staan naar boven. Ik zeg ook altijd tegen mezelf, als ik iets niet heb gezien, kan ik het ook niet kopen. Maar ja, nu ga ik bewust naar een winkel. Trouwens, dit is een cadeautje voor een vriendin van mij. Ik ga zeggen met een lunchje. Maar ja, als ik iets niet heb gezien, kan ik het ook niet kopen. Maar nu zie ik van alles. Dus dan heb ik de neiging om het te kopen. En dat is niet echt goed. Oké, ik zie al heel veel leuke dingen en ik moet ervoor zorgen dat ik een beetje stiekem ga filmen, want ik wil niet weggestuurd worden. Ik ga gewoon even in een hoekje beginnen en dan ga ik van alles langs. En dan zien we wel wat voor leuks we tegenkomen. Ze hebben zoveel leuk servies. Het is al dat ik aardig wat in huis heb, omdat ik alles met mijn huisgenootje deel. Maar stel, ik ga binnenkort echt op mezelf samenwonen met mijn vriend. Dan heb ik echt de neiging om heel veel dingen hier te kopen. Die vind ik leuk. Ja, ik vind het wel leuk om er bijvoorbeeld eentje te halen. Want ik hou wel van mokken. En ik heb ook een mokkenverzameling thuis. Maar dan vind ik het zo random. Ik vind het juist leuker als het dan met elkaar matcht. En dan hebben we hier ook nog allemaal leuke dingen. Volgens mij zijn dit fruitschalen. Maar je kan er voor verschillende dingen natuurlijk gebruiken. Zulke dingen zijn multifunctioneel. In de badkamer of zo. Echt heel leuk. Oh, ik heb echt een zwak voor opbergspullen. Oeh, dit is een beetje hetzelfde als net, maar dan in het wit. Ik denk dat ik dit veel leuker vind. Ik hou deze even in gedachten, want die vind ik oprecht leuk. Of dit schaaltje. Je kan er een cakeje of een taartje op doen. Maar je kan ook bijvoorbeeld je sieraden neerleggen. Cute. Ik ben nu niet veilig als het gaat om mijn mokkenverslaving. Dit is zo leuk. Heel minimalistisch, maar wel heel erg tof. En deze hier, die een beetje onderverstopt zijn, die zijn ook mega tof. Ik weet echt niet waar ik moet kijken. Er is zoveel leuks. Deze spiegel dan. Ah, ik kan echt de hele dag hier doorbrengen, omdat ik dan zo blij word van alle, ja, hondenkortingen. Een kerstbal met marmer. Ik denk oprecht dat ik deze ga halen. Oeh. Een kerstbal vind ik het wel duur, 8 euro. Ik ben wel van de minimalistische vibes. Dus deze geurkaars spreekt me heel erg aan qua looks. Ik wilde eigenlijk nog even kijken voor een dekbed overtrek. Maar ik weet eigenlijk niet eens wat de prijzen hier zijn. Ik moet wel een 2-persoonsbed hebben. Of nou ja, dekbed overtrek voor een 2-persoonsbed. Oké, ik dacht, hé, dan neem ik deze. Maar die is 99 euro. Jongens, dat gaan we maar eventjes niet doen. Dus we gaan even verder kijken.
Ja, en anders ga ik gewoon lekker naar de IKEA, want daar zijn de prijzen wat acceptabeler. Ja, aan de ene kant weet je, het is wel premium quality wat daarop staat. Maar ik ga echt geen 100 euro uitgeven aan een dek met overtrek. Jongens, het is belachelijk. Misschien als ik ooit een keer budget voor over heb, maar dat heb ik op dit moment niet. Ik dacht echt dat het goedkoper zou zijn hier. Vet schattig, ze hebben zo'n mini bedje opgemaakt. Het is wel heel inspirerend, dan weet je tenminste hoe het eruit ziet. Deze waszakken zijn heel nice. Ik heb zo'n soort al een keer op AliExpress gehaald voor iets van een paar euro. En ik wist nooit hoe duur zulke dingen waren, maar ja, vergeleken met AliExpress is dit duur. Op zich valt het wat mee, 15 euro voor een wasmand. Deze is leuk. Hier word ik een partijtje gelukkig van. Dit zijn echt typisch mijn dingen. Ik denk oprecht dat je bij de kringloop ook nog zulke dingen kan spotten. 13 euro. Is dat goedkoop of duur voor zoiets? Oeh, wel handmade. Ik vind hem wel heel pretty. Heb ik het nodig? Nee, maar vind ik het leuk? Ja, heel erg. Dit is ook niet echt veilig terrein voor mij, want ik hou ook ontzettend veel van kussenslopen. En dit is wel een kussensloop die ik zou willen kopen. Maar ik schrik op zich wel van de prijzen. Ik ben al zo lang niet hier geweest. En ik dacht altijd dat het nog wel, zeg maar, goedkoper dan dit was. Ja, hallo, ik ben ook een student. Ik moet ook een beetje op mijn geld letten. Maar heel veel kussensloop, ook die zijn nog wel goedkoper. Dat is 5 euro voor een kussensloop. Maar die andere zijn echt ruim 13 euro. Ja, en als je er meerdere wilt, dan ga je zo door je geld heen. Het is wel een goede realiteitscheck hoe duur prijzen zijn. Deze spiegels zijn trouwens ook heel erg leuk. Ik heb die ook bij de Xenos gezien. Deze. Dan hebben we nog meer kerstspullen. Dit is zo schattig trouwens. Ik heb al twee dingen. Ik heb een mok. Ja, ik kon het niet laten. Ik ga het tenminste wel gebruiken. En een bord. Niet om op te eten, maar ik had een idee om wat beautyproducten op een bord uit te stallen. Dus vandaar dat bord. Ik zal thuis wel laten zien wat ik ermee bedoel. Oké, ik heb een aantal dingetjes gekocht, maar ik ga nog eventjes op de kledingafdeling kijken. Ik heb echt zin om truien te passen. Ik vind deze echt mega leuk, dus ik ga even mijn maat zoeken. En ik ga nog even kijken wat voor andere leuke comfy dingen ze hebben. Ik vond het net echt vet awkward dat ik liep echt voor een kwartier straight rondjes op de homeafdeling. En de medewerkers waren zo erg aan het werk daar en heel erg aanwezig. Dus ik dacht, waarom ben ik nou hier? Ik vond het echt heel erg awkward. Vandaar dat ik ook niet langer ben gebleven, want ja, ik vond het voor mezelf niet awkward maken. Ik moet vaker bij de H&M komen. Ik zie steeds meer leuke dingen. Dit was niet per se gepland, maar wat me echt opvalt, altijd als ik geen kleding wil shoppen, zie ik heel veel leuke dingen. En als ik juist dingen wil shoppen, zie ik nooit iets. Maar ik heb 6 items volgens mij. En ik ga me gewoon even aantrekken. En zien we vanzelf wel wat ik ervan vind. Ik was gewoon benieuwd. Ik wilde gewoon passen. Soms heb je gewoon even zin om te passen. We hebben de eerste kersttrui aan. Of ja, wintertrui. Het is niet per se kerstig. Ik vind hem wel heel erg festig, om zo te zeggen. Ga ik hem halen? Ik denk het niet. Maar van mijn broek gepropt, maar hij zit wel heel erg lekker qua stof, is helemaal top. Maar ik denk dat ik hem na 1 kerst dragen niet meer zo leuk vind. Ik heb hem ook even in een andere kleur, in een soort van beige. Misschien dat ik die leuker vind, maar voor 30 euro, ik weet het niet. Oké, deze vind ik al een stuk leuker dan de grijze. Hij, ja, misschien komt het op de camera niet per se heel anders over. Ja. Ja, nee. Eigenlijk wil ik nog een emmetje aandoen. Oh, dit is slecht. Dit moet ik niet doen. Ik moet het niet halen, maar ik vind het wel heel erg leuk. Oh, jongen. Dit is zo moeilijk. Wat zouden jullie doen? Zouden jullie deze kopen voor 30 euro of niet?
deze trui is een portretje geweldig. It's so fluffy, I'm gonna die. Dat is echt zo'n trui. Hij is van de buitenkant en van de binnenkant mega fluffy en nu ook mega warm. Ik denk als je zo naar buiten gaat in de winter dat je het niet eens koud hebt. Als ik nu naar, weet ik veel, naar IJsland of zo zou gaan, dan is dit helemaal top. Maar ik heb het nu echt heel warm erin. Oh, het is zo'n dekentje. Oh, het is zo dubbel. Aan de ene kant denk ik ja, want dit is zo comfortabel. Maar aan de andere kant, wanneer ga ik dit dragen? Ik zie mezelf hier wel in lopen. Hij moet eigenlijk nog vastgemaakt worden, maar dat is echt een struggle om het nu even snel te doen. Ik vind het eigenlijk niet verkeerd. Lekker losjes, lekker luchtig. Waarom doe ik mezelf dit aan? Waarom ga ik dingen passen die ik uiteindelijk heel erg leuk vind? Deze trui is een XSS, maar ik zwem erin. Is wel echt heerlijk. Hallo, ik zie niks. Dan hebben we als laatste een pantalon. En ik dacht eerst van hij gaat veel te groot zijn, maar hij zit nog best wel goed. En ja, ik trek hem best wel omhoog. Dat vind ik leuk. Maar ik twijfel, want hij zit goed. Ik vind hem niet te gekkig of zo. En ik denk dat je met van alles en nog wat kan stylen. En binnenkort heb ik mijn stage. En dat betekent dat ik, nou ja, betekent niet. Ik vind dan wel dat ik me best wel zakelijk moet kleden. Vind ik gewoon leuk. Dus op zich zou dit wel kunnen. Hij is 25 euro. Ik ga even nadenken. Ik vind wel chill zitten. Ik heb meer gekocht dan dat ik eigenlijk van tevoren had gepland. Ik heb uiteindelijk de pantalon en het kersttruitje gehaald. Ik had even met mijn vriend gegeven van moet ik het wel doen? En toen zat ik ook te denken van weet je, ik wil nu juist investeren of dingen kopen die ik langer draag. En aan de andere kant, ik was met de kleding 55 euro kwijt. Aan de andere kant, als ik in die pantalon ga leven bijna elke dag en in die kersttrui jaren ga leven, dan maakt het helemaal niet zoveel uit. Het is meer zo van ja, ik wil eigenlijk meer naar de winkel gaan om een beetje inspiratie op te doen. En niet per se om te kopen. Ja, ik zat gewoon een beetje redenen te bedenken waarom ik het wel of niet moest doen. Maar hey, ik heb er geen spijt van. Ik heb niet de hele winkel leeg gekocht, want toen ik net had betaald dacht ik, oh ik zie weer leuke dingen. Ik zeg nee. We gaan betalen en dan gaan we de winkel uit. Thuis laat ik nog even rustig alles zien. En ja, ik ga nu nog even lekker genieten van het leven en dat ik nu nog lekker kan shoppen. En als ik echt op mijn geld moet letten, dan ga ik minder shoppen. Maar hey, vandaag was het echt gek weer. Nu schijnt de zon, maar toen ik de stad uitliep, regende het keihard. Ik zie er een beetje verlepperd uit. Maar jullie zijn waarschijnlijk benieuwd wat ik uiteindelijk heb gekocht. Mijn officiële H&M tas was al kapot gegaan. Dus ik moest even een ander tasje doen. We hebben dit schaaltje. En daar wilde ik dus wat beautyproducten op leggen. En het bord was trouwens 7,99. Een kaars. En deze kaars was 1,99. Ik heb er nog niet naar geroken. Oeh. White Lily. Heel lekker. En dan hebben we een mok. En deze was ook 7,99. Een beetje in hetzelfde stijltje als het schaaltje. Of schaaltje, bordje. Dan de pantalon. Deze was 24,99. Op zich vind ik dat nog wel meevallen voor een broek. En dan de trui. Ja, ik ben wel uiteindelijk blij dat ik deze heb gehaald. Ik ben heel erg blij met mijn aankoopjes. Het was niet echt de planning zoals ik al zei. Maar dan heb ik liever dat ik er blij mee ben en dat ik er ook echt gebruik van ga maken. Dan dat ik dingen koop puur om het te kopen. Dat is niet de bedoeling. Ja, ik kon ook net zo goed de hele home afdeling kopen, maar dat heb ik niet gedaan. En ik kon net zo goed alle dingen kopen die ik had gepast, maar dat heb ik ook niet gedaan. Dus dit is een goede middenweg. En mocht je iets leuks in deze video voorbij hebben zien komen, laat me vooral weten wat dat dan was. En zoals ik al in het intro zei, zal ik een hadsa-bord maken met mijn favoriete H&M home decor items. En misschien ook wel wat kledingstukken. Misschien heb je zin om
online te shoppen. Dan zal ik dat voor jullie doen. En trouwens, mochten jullie niet weten wat Hadza inhoudt. Het is een nieuw shoppingsplatform. Waar je eigenlijk een soort van à la Pinterest bord kan maken. Met dingetjes die je graag zou willen kopen. Op je wishlist hebt staan. Leuk, een soort van moodbord. Je kan het eigenlijk voor verschillende dingen gebruiken. Je kan het delen. Of je kan een privébord maken. Maar mijn boards zijn allemaal openbaar. Dus dan weten jullie dat ook. Linkje in de beschrijving. Zoals mijn andere social media. En ja, dat was wel mijn outro praatje. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. En hopelijk tot de volgende keer. Doei!